veel te veel voor de troepen vooruit liep. En het gevoel kreeg in Rome, ja, dat men... De avond allemaal. Het is 7:30 en dat betekent dat we gaan beginnen met dit online ND-college. Allereerst even de vraag, kunt u mij goed verstaan? Wilt u misschien even uw hand opsteken of een duim omhoog? Ja, ik zie al heel veel duimpjes. Prima, dat is heel fijn, dan kan ik doorgaan. Hartelijk welkom allemaal bij dit alweer 7e online ND-college. Fijn om te zien dat er ook weer een aantal nieuwe mensen zijn die nog niet eerder een college hebben meegemaakt. Ook in het bijzonder van harte welkom. En speciaal ook voor de mensen die voor de eerste keer dit college bijwonen. Nog even wat kleine afspraken die we altijd met elkaar moeten maken als we een online college hebben. Een belangrijke afspraak is dat uw microfoon uit blijft staan. Omdat we met veel mensen zijn, is dat wel zo praktisch. Anders gaan we allemaal door elkaar heen praten. Van dit college wordt er een opname gemaakt. Deze opname zijn alleen de sprekers en ikzelf in beeld. Dus u hoeft niet bang te zijn, ook al staat uw camera aan. U komt niet in beeld bij de opname. Voor het tweede gedeelte van dit college, dus interactieve gedeelte, maken wij gebruik van de chatfunctie van Google Meet. U vindt die rechtsbovenin, ziet u een klein vierkantje staan, zeg maar. Als u daarop klikt, kunt u een vraag intypen die u wilt stellen straks aan de sprekers. Dus maak ze daar gerust gebruik van. Als u vragen heeft, kunt u ze daar stellen. En ik probeer er zoveel mogelijk aan de orde te laten komen in het tweede gedeelte. Het is ook mogelijk om de layout van uw scherm te wijzigen. Stel dat het blijkt dat de spreker niet groot in beeld is en u vindt dat wel fijn. Kunt u rechts onderin klikken op het menu. Dat zijn de drie puntjes boven elkaar. Kies u daar layout wijzigen en dan kunt u kiezen hoe u uw scherm ingedeeld wilt hebben. En als het goed is, komt automatisch degene in beeld die ook aan het woord is. Wij proberen om ongeveer 7:45 dit college weer af te ronden. Een bijzonder welkom vanavond voor Hendro Münsterman en Jan-Willem Wits. Eigenlijk wel bijzonder dat we dit college vanavond hebben, want wij hadden dinsdagavond ook al een college. En we zeiden, nou dat gaan we 1 keer in de maand doen. Maar toen nam Hendro vorige week contact met ons op, na het overlijden van kardinaal Simonis vorige week woensdag. En hij stelde voor om een college te gaan organiseren over het leven en werk van kardinaal Simonis. We vonden dat natuurlijk heel erg mooi, dus we gingen snel schakelen. En ja, wat is dan mooier om daar nog iemand bij te vragen die woordvoerder is geweest van kardinaal Simonis. Dus zo kwam Jan-Willem Wits ook erbij als tweede spreker, zeg maar, vanavond. Hendro is Vaticaanwartse voor het Nederlands Dagblad en bij de meesten misschien ook wel bekend van zijn nieuwsbrief Katholiek Insight. Jan-Willem Wits is ook columnist van het Nederlands Dagblad sinds kort, onze bijlage Zondag. En zoals ik al zei, ook voormalig woordvoerder van Simonis. Hendro en Jan-Willem, een speciaal hartelijk welkom ook voor jullie vanavond. Vanmorgen heb ik gekeken naar de viering bij de uitvaart van kardinaal Simonis. En snel daarna zag ik al een tweet voorbij komen op Twitter van Jan-Willem, waarin hij de viering als volgt omschreef. Prachtige, waardige en indrukwekkende viering bij de uitvaart van kardinaal Simonis. Het lijkt mij mooi, Hendro en Jan-Willem, om daarmee te beginnen. Misschien kunnen jullie even een korte reactie geven op de viering bij de uitvaart en daarna de andere onderwerpen die aan de orde kunnen komen vanavond. Ik geef het woord graag aan jullie. Hendro? Ik weet niet of Hendro aan het praten is. Nee, ik hoor helemaal niet. Nee. Nee, ik ook niet. Nee, ik heb Hendro wel gezien dat hij binnen is, maar waarschijnlijk is er even een kleine storing. Misschien kun jij beginnen, Jan-Willem. Dat had ik beginnen. Ja, ik zal nog even dat toelichten. Ik heb de kardinaal, voor mij is het gewoon nog steeds de kardinaal, gedurende 10 jaar heel intensief meegemaakt in 3 verschillende hoedanigheden. 1 jaar als priesterstudent van het Aartsbisdom Utrecht.
Vervolgens 4 jaar als perschef van het aartsbisdom Utrecht. En een paar jaar later ben ik ook hoofdcommunicatie geweest van de bisschoppenconferentie. Dus ik heb de kardinaal intensief meegemaakt en natuurlijk daarna ook nog gevolgd. Ja, de viering in de kathedraal. De kathedraal is de plek die voor zowel de kardinaal als voor mij heel bekend is. Ik kom er al vanaf mijn 21ste en de kardinaal natuurlijk ook al heel erg lang. Het was natuurlijk best spannend, van hoe gaat dat nu? Want je had natuurlijk de familie, je had het bisdom, je had heel veel collega-bisschoppen. En je had natuurlijk, zeker ook voor de insiders, iedereen weet natuurlijk dat de relatie tussen kardinaal Simonis en kardinaal Eik niet altijd makkelijk is geweest. Dus iedereen vond het natuurlijk ook best wel spannend van, nou, hoe gaat dat samen? Ik vond het inderdaad een hele mooie, waardige viering. Ik denk ook dat kardinaal Simonis, als ik zo vrij mag zijn, er zelf heel blij mee zou zijn geweest. Echt een viering die bij hem paste. Die zowel mooi en klassiek was, maar toch ook warm en persoonlijk. Nou, ik denk dat dat heel erg mooi had gevonden. Natuurlijk heb ik ook gekeken van, nou, wat zeggen nou de mensen die aan het woord komen over de kardinaal. Dus dat waren eigenlijk met name 3 mensen natuurlijk. Kardinaal Eik bij het begin. Monsieur de Korte, de bisschop van Den Bosch, in de preek. En Paul van Geest, die een in memoriam op het einde van de viering verzorgde. Alle 3 mooie teksten. Ik denk dat wel opvallend was natuurlijk ook. Dat alle 3 natuurlijk hebben benadrukt dat kardinaal Simonis van de rechtzinnigheid was, van de orthodoxie. En dat zowel Gerard de Korte als Paul van Geest wel zeiden van daar kwam zeker gaandeweg wel ook een enorme pastorale betrokkenheid bij. En ja, dat is een accent dat bij kardinaal Eik niet meteen zo werd gelegd. En dat zal natuurlijk ook niet iemand verbazen. Maar ik denk dat al met al het een hele mooie viering was. Ook zeker voor de familie. Dat is natuurlijk misschien op de allereerste plaats ook natuurlijk hun viering. Het is hun oom, hun broer waar ze afscheid van hebben genomen. Maar natuurlijk wij ook allemaal als Nederlandse katholieken hebben op een hele goede manier afscheid kunnen nemen van onze kardinaal. Tot zover mijn bijdrage. Ik weet niet, is Hendro inmiddels in de lucht? Hendro, kun je even reageren? Ik had even wat contact met hem. Er was iets niet helemaal goed gegaan met het geluid, maar het blijft nu ook nog heel erg stil. Hendro heeft nu een vergadering verlaten, zie ik. Ik denk dat hij er even uitgaat om het opnieuw te proberen. Want waarschijnlijk is de verbinding verbroken. En dus dan denk ik dat we even moeten wachten totdat hij weer terugkomt. Mag ik in de tussentijd even een vraag stellen, Jan-Willem? Want om heel stil te wachten met elkaar, dat is natuurlijk ook... misschien ga ik iets vragen wat jullie straks willen zeggen, maar dat risico neem ik dan maar even. Ik heb even... Ja, wat mij een beetje opviel ook aan de viering van morgen, dat eigenlijk, jij noemde het ook al wel, dat de 3 sprekers lieten eigenlijk allebei ook die 2 kanten zien van Simonis. En ik vond het ook wel heel bijzonder hoe de Korte dat omschreef, zo een rechtzinnige leeuw op de preekstoel, een zachtmoedig lam in de biechtstoel. Ja. En ik was eigenlijk benieuwd van, nou, heel van, dat zei ook de Korte ook nog, vanuit de media gaf hem vaak een beetje weer als een bullebak. Jij bent toen aangenomen als perschef van het aartsbisdom Utrecht. Toen is er ook best wel wat veranderd, zeg maar, zijn contacten met de media. Misschien kun je iets vertellen over jouw rol daarin. Is dat geslaagd? Is het toen beter gegaan? Is het beeld van Simonis toen daardoor ook wel wat gekanteld? Of is dat altijd een beetje zo gebleven? Nee, ik denk dat beeld van dat leeuw en die lam, dat is niet nieuw. Dat is een heel oud beeld. Dus inderdaad van zeg maar, de klassieke priester. Van de bisschoppen, een van de aartsbisschoppen van Utrecht. Daarvan was het de grap altijd dat hij ook de leeuw en het lam in zich had. Maar dat gaandeweg het lammetje wel door de leeuw was verorberd. Dus het is niet altijd gaan, maar die dubbelheid van... streng in de leer, maar mild in het pastoraat. Dat is een klassiek schema, om het zo maar te zeggen. En inderdaad, toen ik aantrad als perschef, daar is Hendro ook. En nu hoor ik mezelf terug. Ik weet niet of dat ook door Hendro komt. Maar toen ik aantrad als perschef van het aartsbisdom Utrecht, toen viel het mij heel erg op dat...
De kardinaal bij heel veel mensen een negatief imago had. En dat kwam eigenlijk vooral omdat hij op televisie of in de media verscheen vanuit die leerstellige kant. Dus hij trad heel erg op als leraar, zeg maar. En als woordvoerder namens het Vaticaan, wat de leer van de kerk was. Nou, die leer is niet altijd makkelijk. Dat heeft de kardinaal ook nooit ontkend. Maar daardoor kwam hij wat hard over. Terwijl, wanneer mensen de kardinaal echt spraken en echt ontmoeten, dan vonden ze, waren ze altijd verrast dat het zo'n totaal ander beeld was dan ze hadden gekregen van de media. Omdat ze dan een man tegenkwamen die heel duidelijke opvatting had, maar die in die menselijke omgang heel warm en heel betrokken en ook vaak heel geestig kon zijn. En dat zagen ze nooit terug in de media. En wat ik toen heb geprobeerd is om in de mediacontact ook die andere kant, die mensen dus kenden die hem van nabij hadden meegemaakt, om ook die andere kant een kans te geven. En dat betekent dat je niet altijd interviews alleen maar geeft over wat denkt de kerk of de paus over homoseksualiteit en over de vrouw in het ambt. Maar dat je ook interviews opzoekt waarin de kardinaal werd gevraagd naar zijn persoonlijke leven, naar zijn hobby's, naar zijn familie. Zodat die zachte kant die mensen kenden uit die persoonlijke ontmoetingen ook in de media naar voren kwamen. Dus niet doordat hij toneel ging spelen of opeens veel aardiger ging doen dan hij in feite was. Maar die aardige kant die er dus ook zat om die naar voren te komen. En ik denk dat mede daardoor, doordat de kardinaal die kant ook van zichzelf heeft kunnen laten zien in de media, dat mensen ook anders over hem zijn gaan denken en een minder eenzijdig beeld van hem hadden. En dat hebben we denk ik ook vandaag gemerkt en ook in de afgelopen dagen. Dat, en dat is ook wel gememoreerd vandaag. Dat het imago waarmee bisschop Simonus als bisschop van Rotterdam aantrad. En toen er, hè, wat hij vaak heeft gezegd, bijna een soort godsdienstoorlog ontstond. Omdat de Nederlandse katholieken heel boos waren dat er zo'n rabiate, ultra-orthodoxe houtdegen bisschop van Rotterdam werd. Dat beeld, waar hij zelf ook echt last van heeft gehad, dat beeld is de afgelopen dagen door vriend en vijand echt anders ingevuld. En hij is geroemd om zijn pastorale hart en om het feit dat het een milde man was. Nou, allemaal warme woorden die niet alleen bij de viering vandaag hebben geklonken, dat is natuurlijk logisch, van de doden niet zo goed, maar ook in alle mediacommentaren, in alle kranten, is steeds benadrukt dat dit een man was waar, zoals Paul van Geest het zo mooi van zei, een man met zijn weerbarstige kanten, maar waar je eigenlijk steeds meer van ging houden. Zelfs al dacht je af en toe, wat is het een onbehouwen man? Wat heeft die rare opvattingen? Maar toch was het een man waar je van ging houden. Nou, dat God voor mij, dat God denk ik voor heel veel mensen. Zo, ik weet niet of jullie me nu horen, hoor. Dat is beter. Ja. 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 Goed, nou, ik ben overgeschakeld van mijn laptop naar de mobiel. Dus het is even behelpen, maar ik geloof dat het allemaal goed gaat. Daar ben ik blij mee. Ja, net als Jan-Willem, ik was toch... Ik ben bijna ontroerd door die uitvaart vandaag. Ten eerste al dat het in de kathedraal van Utrecht plaats kon hebben. Die stond toch bijna op sluiten vorig jaar. Daar hebben we de gelovigen van Utrecht en van het bisdom Utrecht toch hard voor moeten knokken om dat open te kunnen houden. En dat is op het laatste moment gelukt. Dus het was bijzonder om hem in zijn eigen kathedraal te zien. Op een gegeven moment dacht ik, hoe zou dat geweest zijn als ineens een andere kerk in de kathedraal was geworden? Dan was hij in een kerk, vanuit een kerk begraven, die niet zijn eigen kerk was geweest, hè, in zekere zin. Dus dat vond ik heel ontroerend. Natuurlijk was het heel ontroerend om al die bisschoppen om hem heen te zien. Toen Simonus natuurlijk bisschop was, was er nog niemand van die bisschoppen was. Hè? Dus er zijn allemaal mensen die zeg maar onder zijn pontificaat, als ik het zo mag noemen, bisschop zijn geworden, of daarna. Veel van hen hebben ook op Roduc gestudeerd, waar kardinaal Simonus een grote waardering voor had, dus de priesteropleiding in het bisdom Roermond, die hij zelf niet had opgericht, maar die was opgericht door Monsieur Gijzen. Dus Monsieur Gijzen was de bisschop van Roermond. Die was net zo recht in de leer als kardinaal Simonus. Was waarschijnlijk in zijn uitspraken nog iets onbeholpener ook, in zekere zin. Maar Simonus heeft er altijd een hele grote waardering voor gehad. Hij heeft ook meermaals gezegd. Hè? Dus dat hij heel, heel jaloers was in zekere zin op alles wat Monsieur Gijzen klaar had gebokst als het gaat om het aantrekken van jonge priesters met name.
Kardinaal Simonis is wat milder geweest in zijn omgang met met de bisdommen, eerst Rotterdam, daarna Utrecht, waar hij terecht is gekomen. Hij heeft toch hij is in staat geweest, en dat vond ik toch ook wel opvallend dat het ook een paar keer genoemd is vandaag tijdens de uitvaart. Hij is in staat geweest om zich te omringen door mensen uit het bisdom zelf, waar hij vertrouwen in stelde, en die eigenlijk namens hem heel goed in staat zijn geweest. Heel goed in staat zijn geweest om met hem, en ook voor een heel belangrijk deel namens hem, die bisdommen te leiden. Dat Monsieur de Korte natuurlijk het woord kreeg, was extra belangwekkend, omdat de Korte toch binnen het episcopaat als de bisschop geldt die het dichtst bij Monsieur kardinaal Simonis heeft gestaan. Als priesterstudent, als rector van de priesteropleiding van Simonis, maar ook 6 jaar lang als hulpbisschop. En in zekere zin was Simonis wel zijn mentor ook. Dus dat vond ik ook wel heel erg ontroerend. Oké. Ellie, hoor je mij? Moet ik jou niet in mijn scherm doen? Ja, ik hoor en ik zie je goed. Oké, goed zo. Misschien als ik, mag ik verder praten, Ellie? Vind je het goed? Ja? Ja? Ja, Ellie, ja, geluid staat uit. Ja, het is prima als je verder gaat. We begonnen al even met Jan Willem. Over de uitvaart en jij de weg. Nu het allemaal aan jullie. Dan met toestemming van Jan Willem ga ik ook even iets zeggen. Misschien over de context waarin kardinaal Simonis bisschop is geweest. Dus dat is ook gememoreerd. Het is heel uitzonderlijk. Hij werd echt op 39-jarige leeftijd werd hij plotseling bisschop van Rotterdam. Het overkwam hem in zekere zin. Dus hij is nooit pastoor geweest. Hij heeft nooit een parochie geleid. Hij was kapelaan, dat betekent zo'n beetje onderpastoor. Priester in een parochie. Maar vooral was hij ziekenzielzorger. Dus hij werkte in een ziekenhuis. En vlak na het Tweede Vaticaans Concilie, dus dat is de grote kerkvergadering geweest, waarmee de Rooms-Katholieke Kerk geprobeerd heeft om zichzelf te updaten, zeg maar even zo. Dus in het Italiaans aggiornamento, bij de tijd brengen. In de jaren daarna ging de katholieke kerk in Nederland heel voortvarend te werken. Zo voortvarend dat men in Rome vond dat men veel te veel voor de troepen vooruit liep. En het gevoel kreeg in Rome dat men in Nederland eigenlijk de band met de wereldkerk aan het verliezen was. Dat was één. Het tweede punt was dat men in Rome ook vond. Mei 1968 is internationaal natuurlijk een hele belangrijke datum, waar niet alleen de seksuele revolutie bijna werd gevierd in Parijs en elders, maar ook heel erg aan autoriteit werd getornd. Dus elke vorm van autoriteit werd eigenlijk verworpen in de jaren, eind van de jaren 60. En daar was men in het Vaticaan heel huiverig voor geworden. Dus plotseling dacht men, zijn we niet te ver gegaan? Gaan we niet te snel? En als die Nederlanders dan ook nog een keer zo snel vooruit, op de toepen vooruit lopen, daar kreeg men in het Vaticaan toch wel hele erge kriebels van. En toen bleek ineens dat er tijdens het pastoraal concilie in Noordwijk herhaald, dat is een soort nationaal concilie geweest, waarin de Nederlandse bisschoppen, de hele liberale, progressieve Nederlandse bisschoppen, dat nieuwe beleid, dat progressieve beleid, eigenlijk handen en voeten wilden gaan geven. Daar bleek ineens een jonge kapelaan te zitten die heel goed dingen kon verwoorden, vond men in Rome. En op de tweede rij, constant op de tweede rij, probeerde om de band met de wereldkerk te behouden. En vooral ook de band met de traditie te behouden. Nou, zo werd kardinaal Simonis plotseling bisschop van Rotterdam. Later werd hij voor zijn krachtige uitspraken om de leer van de kerk te verdedigen, tegen alle liberale processen in Nederland in, werd hij beloond met aartsbisschop van Utrecht. En in die tijd was het nog zo, dat is inmiddels anders onder paus Franciscus, maar in die tijd was het nog zo dat als je aartsbisschop van zo'n plek als Utrecht bent, dan word je automatisch kardinaal. Ja, en zo is kardinaal Simonis dus in Utrecht terechtgekomen. Kardinaal geworden, deelgenomen aan het conclaaf van Benedictus XVI, toen Benedictus XVI paus werd. En toch ook een kleine rol gespeeld in de wereldkerk, hoewel het nooit overschat mag worden, want ten eerste telt Nederland niet als een belangrijk land in de Rooms-Katholieke Kerk. En kardinaal Simonis nog minder, als ik het zo mag zeggen. Want het was niet iemand die zichzelf gemakkelijk in de
in de picture plaatste. Dus die context was echt een context van grote polarisatie, waar Simonis vooral in het begin toch wel bang was van, dit is de rechte leer, dit moet gezegd worden, en dit is belangrijk dat het gezegd blijft worden. En hiervoor ben ik door Rome aangesteld. Rome vindt dat ik dit moet doen, dus trouw en gehoorzaam zal ik dat tot het einde blijven doen. In de loop van de tijd is daar wel een wat mildere vorm aangegeven. Jan Willem heeft er als woordvoerder ook aan meegewerkt. Niet in de dingen die zijn, maar wellicht wel op de wijze waarop die zijn. Maar misschien kan Jan Willem daar iets meer over zeggen. Nou, dat heb ik net al wel gedaan, door het uur even uit de lucht. Ik wil nog wel even te stilstaan bij die begintijd. Want ik heb ook de afgelopen tijd, de afgelopen dagen gemerkt aan de reacties. Dat ze, zeker bij een oude generatie die dat toen echt heeft meegemaakt. Ik was toen nog te jong, ik ben van 1968. Ik denk dat we toen echt een verscheurde kerk in Nederland hebben gezien. En ik merk dat die emoties, die zitten nog steeds hoog bij mensen. Van beide kampen. En beide kanten, zal ik maar zoiets zeggen. Nee, zij noemden dat eerder al die godsdienstoorlog. Ik denk dat de Nederlandse kerkprovincie in het oog van het Vaticaan en ook van veel conservatieve katholieken echt wel losgeslagen was en het gewoon te hard ging. Natuurlijk was het Tweede Vaticaans Concilie geweest en natuurlijk had dat een progressieve wind in de hele kerk, in de hele wereldkerk geblazen. Maar de manier waarop dat in Nederland werd opgepakt, gaf een soort van versnelling aan die vernieuwing. Die ook in Rome, dat is mijn enige gedachte van ja, dit gaat gewoon te hard en dit krijgen we niet meer in de greep. En die grimmigheid was zo groot dat aan de ene kant mensen de benoeming van Simonis als een coup van Rome beschouwden. Hè, dat hij echt als een zetbaas van Rome daar neer was gezet. Ook bijna als een straf voor wat er in Nederland aan de gang was. En Nederland op het strafbankje stond. Maar aan de andere kant ook van de kant van Simonis bijvoorbeeld. Bijvoorbeeld dat kardinaal Alfring, toen de aartsbisschop van Utrecht, echt publiekelijk zijn boosheid om de benoeming van Simonis uiten. En ik ben wel eens een keertje in Rotterdam bij het bisschoppelijk paleis geweest, het Koningin Emmaplein, daar heb je een pleintje. En in het midden had je daar een soort bossen. En de politie heeft toen zelfs de hagen afgezaagd, omdat ze bang waren voor een aanslag op Simonis. Dus het was ook echt oorlog. Van twee kanten. En dat kan je nu bijna niet meer voorstellen. Maar die tijd van de oorlog heeft natuurlijk wel 25 jaar voortgeduurd in Nederland. En dat heeft ook echt heel veel mensen heel veel pijn gedaan. En eigenlijk is tot het pausbezoek in 1985 is dat doorgegaan. Nou, en dat maakte het ook natuurlijk niet leuk. Het was gewoon niet leuk. Ook niet voor Simonis. Want niemand zat er natuurlijk op te wachten om onder die omstandigheden bisschop te zijn. En inderdaad, wat Hendro al zei, ik denk dat het grote verschil ook was tussen Simonis en Gijzen, die toch inhoudelijk op heel veel manieren met elkaar eens waren. Dat Simonis koos in zekere zin ook wel voor het isolement van de profeet. Hè? Iemand die als leraar steeds de leer van de kerk verkondigde, maar die in het besturen de matige lijn koos. Terwijl Gijzen was veel radicaler en die zei van, wat heb ik eraan als ik leraar ben, maar de rest van de kerk, van mijn bisdom, doet er niks mee? En want dat was ook het verwijt aan Simonis. Jij roept allemaal dit, maar in het bestuur merken ze er niks van. En Gijzen zei, nee, ik moet ook mijn hele bisdom moet ik aanpassen en reorganiseren. Ik moet ook zorgen dat het middenkader, de dekens, dat die ook op mijn lijn zitten. En dat alle nieuwe priesters op mijn lijn zitten. Dus hij had een hele andere managementvisie op dat bisschopsambt dan Simonis had. En Simonis koos ervoor om een eenzame profeet te zijn. En het bestuur liet hij over aan anderen. En Gijzen zei, nee, als we de kerk willen veranderen, dan moet dat van hoog tot laag. En dan begin ik met de dekens en dan komen de priesters. En dat was echt een heel andere benadering. Wie het beste had, dat weet ik niet. Maar het was echt een fundamenteel verschil, ook in bisschop zijn, dan dan bij Simonis was. Tot zover. Ja, heel goed. Ben ik met je eens, Willem. Ik heb
Je ziet het natuurlijk net als jij een klein beetje gekend. Jij hebt hem goed gekend. Ik heb hem een paar keer ontmoet. Ik ben een tijdje studentenstudent geweest. Dat is volledig gelukt. Ik heb hem ook daarna nog een aantal keren ontmoet. En telkens kwam ik een warme man tegen. Iemand die weliswaar wat onbeholpen was, maar altijd probeerde om er voor je te zijn. Dus dan liep je hem tijdens de Wereldjongerendagen in Toronto, in Canada, tegen de lijf. En dan in al zijn onbeholpenheid haalde hij ergens uit zijn broekzak weer een medaille van Padre Pio. En die dan voor je wegende en naar je meegaat. Dus het was een hele attente man. Ik heb ook eens meegemaakt dat ik bij hem op bezoek was en vertelde over de toestanden in mijn geboorteparochie, waar een vrolijke religieuze door een wat al te overmoedige priester aan de zijlijn werd geplaatst. En dan pakte hij gewoon zijn voor de secretaris pakte hij zijn aan zijn opnameapparaat. En dan zegt hij: schrijf een briefje naar zuster die en die. Zegt dat ik erg waardeer. En dat deed hij heel spontaan. Dus het een hele spontane manier van doen. Zo heb ik hem meegemaakt. In die spontaniteit had hij ook iets onbeholpens. Dat maakte hem tegelijkertijd ook charmant. Dan heb ik wel het gevoel dat we daar in Nederland lang over hebben gedaan om dat bij hem te ontdekken. Ja? Omdat we natuurlijk al die uitspraken in de pers, wij. Denk ik, zelf heel erg aan hechten, omdat hij dacht dat hij daar echt ook de stem van Rome moest laten horen, de stem van de kerk, en die voor kardinaal Simonis heel nadrukkelijk bijna samen met de stem van Christus. Ja, en dat heeft toch wel een zekere, zeg ik zeggen, een soort sporenbeleid gecreëerd, waarvan het eerste spoor in de publieke opinie veel beter zichtbaar was, volgens mij, dan dat warme, wat onbehouden, onbeholpene schijn, maar toch hele spontane wijze waarop Simonus als persoonbisschop was. Dus ik ben een beetje benieuwd, Willem, jij hebt met hem gewerkt, hè? Je hebt echt dagelijks met hem samengewerkt. Je hebt ook hele creatieve dingen bedacht voor het aartsbisdom. Ik kan me nog posters herinneren van Who's Afraid of Red, Yellow and Blue met een kruis. Een kruis in dat schilderij. Ik kan me nog een reclameposter herinneren van het aartsbisdom, waar een blote vrouwenbuik met een navel met de Advent in alle katholieke scholen werd aan. Dat heb jij allemaal bedacht. Dat kwam niet uit de koker van Simonus. Kun je iets vertellen hoe dat gegaan is? Hoe kijk je tegen dat soort creatieve en toch bijzondere dingen aan? Oké, doe ik hem zelf aan. Oké, daar ben ik weer. Ja, ik denk dat daar twee sleutelwoorden schieten dan in mijn hoofd om dat te verklaren. De eerste is, ik heb daar ook over geschreven de afgelopen dagen, loyaliteit. Kardinaal Simonis was enorm loyaal. Dat was loyaliteit, trouw was voor hem echt een grondwaarde. En die trouw vertaalde zich op allerlei manieren. Hij was trouw aan de kerk, hij was trouw aan de paus, hij was trouw aan het gebed, hij was trouw aan zijn jawoord toen hij priester werd. Alles was voor hem trouw en ook volharding daardoor, want als je trouw bent, dan hou je het vol. Maar die trouw had ook die menselijke kant. Hij was heel trouw aan zijn familie ook aan hem. Hij was heel trouw aan de priesters, zeker de priesters die hij zelf gewijd had. En hij was heel trouw aan zijn medewerkers. Nou, in mijn geval betekende dat hij kreeg een hele jonge perschef die hij al kende als priesterstudent. Iemand waarbij hij niet hoefde te twijfelen aan zeg maar, de orthodoxie, dus aan mijn goede bedoelingen. Maar die wel hele andere methodes had. En die vond dat de kerk moderner moest communiceren. Nou, dat wist hij allemaal niet, of hij dat ook vond. Maar hij had wel het gevoel dat ik dat vak van mij, dat communicatievak, dat ik daar verstand van had. En dat ik hem kon helpen om die communicatie beter te doen dan dat hij zelf kon doen. Dus hij was daarmee, stond hij ook vierkant achter mij. En ook die acties die Hendro noemde, die zijn lang niet altijd de goede aarde gevallen. Zeker niet bij de wat meer terughoudende katholieken, zou ik maar zeggen. Dat waren niet altijd conservatieve katholieken. Er waren ook progressieve katholieken die dat maar niks vonden. Dat showgedrag. Maar dan was hij altijd, hij stond gewoon ik heb nog nooit, laat ik het zo zeggen, een baas gehad, en ik heb er echt wel wat gehad, die zo trouw was aan zijn medewerkers en zo trouw aan mij als kardinaal Simonus. Dat was echt een kernkwaliteit. En een tweede thema wat heel erg bij hem speelde, is wat hij altijd de stilte van het kerkhof noemde. Dus hij was heel bang,
dat de kerk door te voorzichtig te worden en ieder risico te vermijden, dat de kerk daarmee nooit meer zichtbaar zou worden en nooit meer een stem zou hebben in de samenleving. Dus de keerzijde van de voorzichtige, risicomijdende kerk was ook een kerk die geen wil, waar mensen, die vergeten werd. Nou, je ziet dat natuurlijk nu ook overal om je heen, hè. Je hebt natuurlijk de kerken, als het gaat om communicatie, zijn over het algemeen niet het meest zichtbaar in de samenleving. En hij begreep heel erg goed dat je soms met een onverwachte actie, dat je daar de krant mee moest halen. Hè? Dus dat je de, nou, hij begreep hoe de media werkte. En de media die werken ook doordat je opvallende dingen doet. Of doordat je afwijkt van wat mensen van je denken. En dat kon heel groot zijn. Maar dat kon bijvoorbeeld ook zijn, en dat deed hij graag aan mee. Toen ik hem een keertje vroeg van hoe lang is het eigenlijk geleden dat u naar het voetballen bent geweest. Want we waren aan het praten over dat hij vroeger als jongetje voetbalde. Toen zei ik van ja, sinds mijn seminarietijd ben ik nooit meer naar het voetballen geweest. Ja, hoe moet ik dat doen? Toen heb ik gewoon FC Utrecht gebeld en aan ze gevraagd. Wat zouden jullie ervan vinden als jullie een kardinaal op bezoek kregen voor een wedstrijd? Nou, dat vonden ze geweldig natuurlijk. Ja, als je dat voor elkaar kunt krijgen. Nou, natuurlijk kreeg ik dat voor elkaar. Dus dat betekende, we prikten een wedstrijd van FC Utrecht in de agenda. En die maakte bekend dat kardinaal Simonis lang zou komen als erebezoeker van die wedstrijd. Nou, kardinaal, die vond het prachtig. Die reed voor bij het stadion en er stond de hele directie en het bestuur van FC Utrecht stond er als kleine kinderen stond daar opgesteld om de kardinaal te ontvangen. En hij kreeg een rondleiding in de kleedkamers voorafgaand aan de wedstrijd. En bij FC Utrecht waren er nogal wat voetballers van Latijns-Amerikaanse afkomst. En die knielden neer om de zegen te ontvangen van die kardinaal. De kardinaal die schrok zich helemaal wild. Die dacht, wat gebeurt me hier nu? En hij ging mee naar die wedstrijd en hij keek naar die wedstrijd. En na afloop mocht hij mee naar de persconferentie die dan de trainers geven om terug te blikken op die wedstrijd. En ADO Den Haag was de tegenstander en die hadden verloren. En de coach van ADO Den Haag zei van ja, wat wil je? FC Utrecht, die hadden een kardinaal bij zich. Dus ja, God speelde mee natuurlijk met FC Utrecht. Nou, eigenlijk deden we helemaal niks. Het enige wat we deden was dat we een kardinaal naar een voetbalwedstrijd brachten. En dat was zo ongewoon, dat de pers was gewoon verzameld om dat vast te leggen. Nou, de kardinaal die vond het hartstikke leuk, want het ging eens een keertje niet over de vrouw in het Am, zou ik maar zeggen. En FC Utrecht vond het ook hartstikke leuk. Nou, dat was een heel simpel voorbeeld, hoe je door een ongewone combinatie, namelijk een kardinaal die naar een voetbalwedstrijd, daar hoefde ik als perschef niks meer aan te doen. En daar haalden we gewoon Studio Sport mee. Nou, zo. En iedereen kreeg natuurlijk een glimlach die kardinaal zag. Nou, dat moest ik natuurlijk niet iedere week doen. Maar af en toe was het best goed. Niet zodat hij alleen nog maar naar het voetbal ging. Maar dat er naast die boodschap, die rol van de kardinaal, ook in het verkondigen van de leer, dat ook die andere kant een kans kreeg. En dat heeft heel goed gewerkt. Ja, dankjewel Jan-Willem. Heerlijk verhaal. Ik wil het nog met jou doorpraten over die catwalk en zo, maar dat gaan we nog een keer doen. wat wel nog een laatste dingetje, denk ik, over de persoon van Kajimon. Zodat we misschien iets gaan zeggen over de ecumene. Ja. Ik heb wel de indruk dat hij de laatste jaren, met name na zijn pensioen, maar daarvoor ook al, wat somber is geworden. Hij is somber, hij werd iets somberder. Steeds melancholischer, negatiever wereldbeeld. Wat denk ik, dat was een van de dingen die samen met zijn opvolger Kardijk deelde. Dus ik heb ook al gehoord dat als die twee met elkaar praten, dan konden ze op dat punt het met elkaar vinden. Dat sombere van kardinaal Eijk, dat melancholische van hem, dat in zekere zin dat terugverlangen naar het rijke Romeinse leven waarin hij kapelaan was geworden. Maar dat is vanochtend ook al gezegd. Hij is 4 jaar kapelaan geweest in Den Haag. In 4 jaar zag je het aantal kerkbezoekers teruggaan van 3000 naar 1600. Hè, in 4 jaar tijd. Dus het ging in sneltreinvaart. En ik heb niet indruk dat hij in staat is geweest om dat als een uitdaging te zien en interpreteren. En dat hij dat toch vooral in eerste instantie en vrijwel volledig als heeft ervaren. Hoe zie jij dat? Ben je dat met me eens? Ja, die ecumene. Ik kan er verschillende dingen over zeggen. Allereerst, hij groeide op in Lisse.
En dat was een gemeente, een dorp, die voor de helft uit katholieken en voor de helft uit protestanten bestond. En dat mengde niet, zou ik maar zeggen. Maar ze waren er wel. Dus het was in die zin anders dan een Limburgse of een Brabantse bisschop, die bij wijze van spreken nog nooit een protestant had ontmoet, totdat hij eens een keertje boven de rivier kwam. Kardinaal Simonis is opgegroeid met protestanten. Hij kende ze, maar er was geen contact mee. Maar dat is dus wel, het was wel onderdeel. Nou, hij heeft daarnaast natuurlijk in zijn. Hij was een Bijbelwetenschapper. Nou, en op het gebied van de Bijbelwetenschap, van de exegese. Leer je protestanten natuurlijk wel waarderen. Want het zal natuurlijk geen verrassing zijn dat protestanten beter zijn in de Bijbel dan veel katholieken. En dat ook in de Bijbelwetenschap je natuurlijk niet om protestanten heen kunt. Dus daar zijn grote liefde voor de Bijbel, als wetenschapper, maar ook als mens, dat was natuurlijk een enorme klik. Hè, omdat hij natuurlijk ook onder protestanten was hij Bijbelvast. En dat waren ze niet van katholieken gewend, laat het staan van een kardinaal. Dus dat heeft meegeholpen. En daarnaast wat meehielp, is dat hij heeft altijd als een soort motto gehad: vrijzinnigheid leidt tot niets. Dus hij was ervan overtuigd dat binnen de katholieke kerk, maar ook in het christendom als geheel, dat vrijzinnigheid, of het nou protestants was of katholiek, dat die vrijzinnigheid uiteindelijk alleen maar zou leiden tot lege kerken, om het even wat kort door de bocht te formuleren. En die uitspraak. Die vrijzinnigheid leidt tot niets. In combinatie met die waardering voor de Bijbel maakt hem heel erg populair bij protestanten, met name bij de wat meer orthodoxe protestanten. En dat was dus heel, heel bijzonder voor hem, dat hij als door en door katholiek, als kardinaal notabene, dat hij bij wijze van spreken meer bij de EO op televisie kwam dan bij de KRO. En dat hij meer bij orthodoxe protestanten, dat hij daar werd gezien als de kerkleider die ze zelf zo graag zouden hebben willen, maar die ze niet hadden. En terwijl die bij zijn eigen katholieken als de te orthodoxe kerkleider werd gezien. Dus de oecumene was er moeizaam als het ging om de leer. Hè, want hij dacht bij iedere protestant: waarom ben je nou niet katholiek? Hè, want je bent zo goed christen en een goede christen is toch katholiek? Wat heb je? Hè? Je bent alles. Maar net niet helemaal katholiek, zou ik maar zeggen. Dus hij vond ook echt, zeg maar, het protestantisme een katholiek christendom met een tekort. Dus hij vond het heel moeilijk, ook vanuit zijn hart, om katholieken en protestanten als een gelijkwaardige kerken binnen het christendom. Want daarvoor was hij gewoon te katholiek. Maar tegelijkertijd had hij een enorme bewondering voor protestanten en protestanten voor hem. En ik denk dat. Bijvoorbeeld met iemand als Andries Knevel. Nou, dat waren gewoon twee handen op een buik. En heel veel, dus de waardering die hij kreeg vanuit de protestantse hoek, die hem ook echt een beetje als hun kerkleider zagen, ook doordat hij zei: vrijzinnigheid leidt tot niets. Nou, vrijzinnigheid het leidt tot niets is iets wat de screamer van de PKR niet over zijn mond kan krijgen. En hij durfde dat gewoon te zeggen. Hij durfde dat gewoon hardop te zeggen. En dat maakte hij ook, dat protestanten met hem wegliepen. En dat was dus een ander soort oecumene dan de oecumene tussen theologen die proberen om het eens te worden. Maar het was wel een oecumene van het hart. Ja, met je eens. En misschien kan ik er nog een leuke anekdote aan toevoegen die ik zelf heb meegemaakt. Ik denk dat het in 1998 is geweest. Toen organiseerde de gemeenschap van Teze in Utrecht een soort nationale ontmoeting. Dus het was een ecumenische ontmoeting waar jongeren uit Nederland, uit alle verschillende kerken, waren uitgenodigd. En dat vond plaats in Utrecht, de stad waar de kardinaal Simonis aartsbisschop was. Hij was van tevoren duidelijk goed geïnformeerd over de. Ik zat zelf in het voorbereidingscomité. Maar ja, de contacten met het aartsbisdom waren niet heel nauw. We waren op de hoogte. We hadden vooral contacten met de parochie. 3 keer per dag kwamen we bij elkaar in de Janskerk, in de protestantse Janskerk te Utrecht. En op een gegeven moment, op de tweede of de derde dag, plotseling zette er iemand de fietsen naast de kerk tijdens het ochtendgebed. Vlak voor het ochtendgebed. En dat was de kardinaal. En we wisten allemaal dat kardinaal Simonis met Terzijn eigenlijk niet zo heel veel had. Want hij vond dat toch maar een beetje. Ja, net niet katholiek genoeg. Alsof mensen niet hoefden te kiezen voor de kerk van Christus, die uiteindelijk toch het best in de Rooms-Katholieke Kerk aanwezig is, vond hij.
Dus Thaisé vond hij eigenlijk maar een beetje halfzacht, heb ik altijd de indruk gehad. Maar hij stond er wel op zijn fietsje, hè, dus 's ochtends om 7:15. En dan, toen kwam hij binnen en toen zei hij tegen me, ik mocht hem opvangen. Toen zei hij, vanochtend ik werd wakker en ik denk, er zijn toch jongeren uit mijn bisdom hier. En als zij er zijn, dan moet ik er ook zijn. Hè, dus dat was typisch iets van Simonis, vond ik. Hè. Dus hij zou nooit onder stoelen of banken verstoppen dat... Dat hij misschien toch vond dat er iets aan miste. Ja? En daar kun je het dan mee eens zijn of niet. Maar als hij er moest zijn omdat mensen er waren, dan kwam hij toch. En dat deed hij dat heel bescheiden. Hè? En je kunt in Rome nog over hem horen praten als de kardinaal die op de fiets zat. Hè? De kardinaal die zich in Rome op de fiets voorbewoog. Kardinaal Barbarin van Lyon heeft dat later overgenomen. Ik denk dat het bij Lyon, bij kardinaal Barbarin, een strategie was om in de picture te kunnen komen. Bij kardinaal Simonis was het volstrekt authentiek volgens mij. Ja, bedenk ook wel. Simonis is een echte boven de rivieren katholiek, hè? En dat is wezenlijk iets anders dan een zuidelijke katholiek. En ik denk dat alle Brabantse en Limburgse katholieken hem ook altijd als een Hollander hebben ervaren. En zo'n boven de rivieren katholiek is eigenlijk een halve protestant. Het is niet voor niks dat Gerard de Korte, toch een beetje zeg maar een halve peetzoon van hem was. En Gerard de Korte is misschien nog wel protestantse dan Simonis was. Niet misschien, die was protestantse. Die werd op de priesteropleiding altijd dominee de Korte genoemd, omdat hij zo protestants was. En die twee hadden een enorme match. Dus dat boven de rivieren katholieken, dat zijn altijd katholieken die anders zijn dan de Limburgers, dan de Brabanders, maar ook dan de katholieken in Rome. Dat zijn katholieken die gewend zijn dat er ook andersoortige christenen zijn, namelijk protestanten. En dat maakt je wereldbeeld natuurlijk per definitie anders dan heel veel katholieken die gewend zijn aan het katholicisme als de veruit dominante vorm van christendom. En protestanten echt als protestanten, als een dissidente minderheid. En katholieken van boven de rivieren zijn natuurlijk schuilkerkkatholieken. Dus die zijn gewend om zelf een minderheid te zijn. En dat geeft echt een wezenlijk andere rompstand. Dankjewel Jan Willem en ook Hendro. Ik denk dat we nu nog even overgaan tot een wat interactief gedeelte. We hebben al heel veel gehoord van jullie, maar ik zie dat er ook al wel wat vragen binnenkomen. Eén vraag die ook wel opkomt, denk ik, als je van alles over Simonis hebt gehoord, misschien hebt gelezen, misschien de viering gezien hebt vanmorgen. Hoe gaat zeg maar deze kardinaal de geschiedenis in? Hoe gaan we hem herinneren? Is er iets wat zal blijven in onze herinnering? Of is het zoals ik ook las in een recensie van de biografie Kerkleider in de Branding van Ton Kreyne, dat Simone zelf er eigenlijk niet mee zit hoe de geschiedenis over hem zal oordelen? Ik ben daar heel nuchter over. Je bent zo vergeten. Simonis? Wie was dat ook alweer? Dat is de slotzin van deze biografie. Kunnen jullie daar iets over zeggen? Nou ja, je hebt in Rome, dat heet de tussenpaus. En ik denk dat Simonis als tussenkardinaal de geschiedenis ingaat. Al is dat tussen wel heel erg lang, want het heeft 30 jaar geduurd. Maar ik denk dat als je kijkt naar de kerk, de katholieke kerk in Nederland, toen Simonis aantrad en de katholieke kerk zoals die nu is, dan zijn we gegaan van een periode van enorme polarisatie van toen, van strijd, naar een periode van ontspanning van nu. Hè, er is dialoog gekomen en verzoening. En ik denk dat het wat nu voor de kerk, had ik een kerk van deze tijd, zeg maar van mijn generatie en de jongere generatie, wat in Nederland terug is gekomen, en dat was echt anders toen dan toen Simons begon, is wat binnen de hervormde kerk vroeger de middenorthodoxie heette. Dus dat zijn, zeg maar, mainstream katholieken die het midden houden tussen de ultraconservatieve kant die Simonis vroeger vertegenwoordigde en de ultra-progressieve kant die zeg maar aan de andere kant, zeg maar de Achmei-beweging. En ik denk dat bij jonge katholieken, en dan definieer ik katholiek even ruim tot zeg maar een jaar of 50, dat die van beide niet zo heel veel meer begrijpen. Dat ze, als ik kijk naar de priesters, dat de jonge priesters allemaal weer gewoon een boordje om zich heen dragen. Maar tegelijkertijd het volstrekt normaal vinden dat ze pastoraal werksters als collega's hebben. Dat niemand meer de liturgische experimenten van de jaren 70 voorstelbaar acht.
maar tegelijkertijd ook het no om niet nodig vindt om alles in het Latijn te doen. Dus die balans, die eigenlijk veel dichter is gekomen bij de wereldkerk, hè, de katholieke kerk zoals we die in Rome zien, maar bijvoorbeeld ook in Frankrijk of in België, dat is veel dichter bij elkaar gekomen. Dus hoe dan ook, of het door Simonis komt, weet ik niet, maar ook door Simonis is er wel een normalisering van de katholieke kerk in Nederland gekomen. En is de kloof die er was bij zijn begintijd tussen Nederland en Rome, die kloof is veel kleiner geworden. En dat is mede zijn verdienste. Ja, dat ben ik deels wel met je eens. Alhoewel ik denk dat we de invloed van Simone zelf daarop niet moeten overschatten. Ik denk toch hoe zou ik dat zeggen? Ik denk dat hij weinig invloed feitelijk gehad heeft op de gang van zaken binnen de Rooms-Katholieke Kerk in Nederland. Ik denk ook te weinig zicht heeft gehad op de ontwikkelingen die in de moderne samenleving hebben gespeeld. Er is een citaat dat de afgelopen dagen dat ik veel teruggehoord heb, hè, op verschillende radiostations ook, hè, toen het over kardinaal Simonis ging. Een prachtig citaat dat hij zei: voordat iemand zondigt, moet ik de leer verkondigen. En nadat iemand gezondigd heeft, moet ik mild zijn en vergeven. Hè. Dus dat prachtige citaat waar net ook op gezinspeeld is. Hè, dus die leeuw op de kansel en die lam in de biechtstoel. Ik denk dat de mensen van de priesters van de generatie van het kaliber van Simonus en Simonus zelf ook hebben niet gezien dat je niet meer alleen maar lam in de biechtstoel kunt zijn. Nederlandse katholieken biechten steeds minder, gingen steeds meer naar de biechtstoel, kregen dus alleen maar van door de leer van de kerk te horen waarin de barmhartigheid niet werd meegepreekt. De barmhartigheid werd naar de biechtstoel gebracht, maar als je daar niet meer komt, dan krijg je dus alleen maar de leer verkondigd. Ja. En wat ik een prachtige zin van kardinaal Kasper bijvoorbeeld vind, is dat hij zegt: we hebben als kerk veel te lang vergeten dat barmhartigheid niet alleen het in praktijk brengen van de openbaring is, maar dat barmhartigheid onderdeel van de openbaring is. God is zelf een barmhartige God geweest. En ik denk dat we dat weinig verkondigd hebben. Dus ik weet niet, onze hedendaagse mensen gaan niet meer naar de biechtvader, die is al lang vervangen door de psycholoog en door Instagram. De vraag is of daar niet op een nieuwe manier, op een andere manier gesproken moet worden. En ik denk dat met het overlijden van kardinaal Simonis in zekere zin een oude generatie ook daarmee afgesloten is. Van een kerk die zich, hoewel minderheidskerk, zeg je terecht, Jan Willem, in het noorden van Nederland met name, maar toch zich ook toch veel zag als volkskerk, waarin je een goede catechese kreeg. Daar leed hij ook heel onder, hè, heel erg onder dat mensen dat niet kregen. Maar toch was dat nog steeds het beeld waarin hij terugverlangde. En ik denk dat hedendaagse priesters, hedendaagse katholieke gelovigen aan het leren zijn om te verlangen naar de toekomst en niet alleen maar naar het verleden. En in die zin denk ik dat kardinaal Simonis toch wel iets heeft afgesloten van een tijdsperk. Dank jullie wel. Ik ga weer even terug naar de vraag in het chat. Er wordt ook een vraag gesteld over de echte relatie van Simonis met de paus. Even, want ik hoor wat echo. Misschien moet het geluid nog even uitzetten. Ja, dan wordt het beter. Dan is de echo wat betreft bij mij weer verdwenen. Dat was een vraag die ook via het formulier was gesteld, maar ook in de chat zie ik hem weer terugkomen. Hoe keek Simonis naar de paus? Was hij niet bang dat de paus toch te vooruitstrevend was, toch bepaalde standpunten ja, minder zou gaan verdedigen, zeg maar? Kunnen jullie iets zeggen over de relatie Simonis en onze huidige paus? Hendro? Ik heb hem daar nooit over gevraagd. Ik heb er wel dingen over gehoord. Ik heb hem ook zien handelen. Ik denk dat Jan Willem heel terecht gezegd heeft. Simonis was natuurlijk een hele trouwe bisschop. In die zin heeft hij ook Franciscus altijd geaccepteerd. Maar het steeds somber wordende wereldbeeld dat hij had, heeft waarschijnlijk geschuurd met Paus Franciscus, die juist een heel ander type wereldbeeld heeft. Ik vermoed dat kardinaal Simonis Paus Franciscus
wellicht wat naïef vindt en wellicht wat te buigzaam als het gaat over het verkondigen van de barmhartigheid. Aan de andere kant moeten we ons ook niet vergissen, hè, over, als het gaat over kardinaal Simonis. We weten bijvoorbeeld, ik heb er net nog even nagelezen in een prachtige biografie, of een prachtig boek over het laatste conclaaf. Dus het conclaaf dat paus Franciscus gekozen heeft. En waaraan een kardinaal Simonis niet als meestemmer heeft deelgenomen, maar wel als onderdeel van, van het hele proces van nadenken over wie moet nu de paus worden in het voorconclaaf. En we weten inmiddels dat kardinaal Simonis tijdens het voorconclaaf gepleit heeft voor het wijden van gehuwde mannen. Ja, dus voor het gehuwde priesterschap. Kardinaal Simonis had dat in de jaren 90, begin jaren 2000 ook al eens een keer gedaan tijdens een synode in Rome. En toen zei hij, de sacramentaliteit van de kerk is in gevaar. Als mensen niet meer de sacramenten kunnen ontvangen, dan moeten we ons misschien afvragen of het celibaat belangrijker is dan het ontvangen van de sacramenten. En dan pleit hij dus gewoon heel moedig tijdens een conclaaf met allerlei kardinalen om zich heen, een stuk of 220 kardinalen, pleit hij gewoon voor het openstellen van het priesterambt in bepaalde gevallen, in bepaalde regio's, voor gehuwde mannen. Nou, dat zijn dingen die nooit in de pers zijn gekomen, of weinig. Dat zijn dingen die we in de buitenwereld weinig hebben gehoord. Maar dat deed hij vanuit een heel diep geloof in de kerk en de sacramenten. En dat was voor hem zo belangrijk. Hij leefde ook uit de Eucharistie, hè, uit de sacramenten. Dat hij wel wist te onderscheiden tussen wat wezenlijk is voor de katholieke kerk, namelijk de kerksacramenten, en wat eigenlijk periferie is, namelijk het celibaat. Ik zeg het nu even heel scherp tegenover elkaar. Maar dat onderscheid had hij heel helder. Dus in die zin denk ik dat hij enerzijds paus Franciscus met een zekere argwijn denk ik heeft bekeken, zeker aan het eind van zijn leven, toen hij steeds melancholischer werd en wat negatiever. Tegelijkertijd ook de dingen die paus Franciscus zelf zegt, voor een deel ook zelf gedaan heeft en gezegd heeft. Dus dat is het is die paradox die in Simonis, die ik in Simonis heb gezien. Is Jan Willem er nog? Ja. Oké. Okay. Ik denk dat hij zonder meer bewondering heeft gehad voor paus Franciscus. Ik denk dat er wel een aarzeling is geweest. En die aarzeling heeft te maken met die leeuw en die lam. En dat heeft ook te maken met welke rol vind je nou dat de paus heeft binnen zo'n wereldkerk. En ik denk dat Simonis het van harte eens was dat je als leraar, als bisschop, niet alleen de leer moet verkondigen als een leeuw, maar ook als pastor de pastorale bewogenheid daarbij moet meenemen. Maar het lastige denk ik dat hij bij Franciscus vond, is dat Franciscus in de ogen van de buitenwereld soms de neiging heeft om die pastorale lijn tot leer te verheffen en in de plaats, in zijn ogen, in de plaats van de leer te zetten. En dan wordt het wel wat anders. En hij had een grensloze bewondering voor Johannes Paulus II en ook voor Ratzinger, juist omdat zij in hun rolopvatting als paus zeiden, mijn eerste taak als paus is om de leer te bewaken. En dat er op het grondpersoneel de pastorale ruimte neemt om in de toepassing van die leer pastoraal te zijn, om ruimte te laten voor afwijking, om altijd de barmhartige te zijn. Ja, dat moet je natuurlijk niet aan de leer gaan morrelen zelf. Want dan gaat de balans kwijt. Hè. Zeg maar, dat is het centrum van de kerk, dat is de paus. Daar is de leer in goede handen. En de paus moet ruimte geven aan de pastorale praxis. Maar wanneer de pastorale praxis de leer wordt, dan verdwijnt de leer uit beeld. En ik denk dat even wat gechargeerd, maar dat hij daardoor zich meer op zijn gemak voelde, om het zo maar te zeggen, bij de steile theoloog die paus Ratzinger was, hè, paus Benedictus was, dan bij de pastorale paus die Franciscus was, niet omdat hij tegen Franciscus was, maar omdat hij dacht van, oh jee, wat houden we nog over als zelfs de paus al meegaat in die pastorale lijn? Dank jullie wel. Via de chat zie ik ook nog een vraag over een gerucht. Ik hoorde enkele jaren geleden dat tijdens het pausbezoek aan Nederland in 1985, dat men bang was dat kardinaal Alfrink, die toen nog leefde, meer applaus zou krijgen dan de paus. En dat gepoogd is om Alfrink naar de achtergrond te schuiven, ver buiten beeld.
En het gerucht is dus eigenlijk of dat ook door invloed van Simonus, dat toen ja, gedacht is. Jan Willem? Ik heb nog nooit gehoord. Nee, ik ook niet. Nee, sorry. Het is wel zo dat dat pausbezoek natuurlijk in 1985, ik denk dat de Nederlandse bisschoppen zich daar, en dat Rome zich daar ook sterk vergist heeft op de Nederlandse samenleving. Kardinaal Simonus was 1,5-2 jaar aartsbisschop van Utrecht. Was erg blij dat paus Johannes Paulus II, de paus waar die toch zoveel bewondering voor had, naar Nederland wilde komen. En dat ging eigenlijk vanaf het begin ging het helemaal fout. Ook omdat wat kritische stemmen niet tot de paus mochten spreken. Hè. Dus mensen die kritische vragen wilden stellen aan de paus, kregen niet het woord, werden eruit gefilterd, mochten het woord niet voeren. En dat was een hele andere strategie van de Nederlandse bisschoppen en van kardinaal Simonus in eerste instantie, dan bijvoorbeeld de Belgische bisschoppen deden. De Belgische bisschoppen, de paus Johannes Paulus II, bezocht België enkele dagen na Nederland, ging gewoon op doorreis van Utrecht naar Brussel via Zertogenbosch. En daar mochten kritische stemmen wel aan het woord komen. Dus dat wegduwen naar de marges van de kritische stemmen heeft, denk ik wel, ik denk dat het een strategische fout is geweest, die tot de oprichting van de 8 mei-beweging heeft geleid. 8 mei was de dag waarop paus Johannes Paulus II in Nederland aankwam. Dus dat heeft zoveel woede bij een aantal katholieken die vernieuwing wilden teweeggebracht. Dat wat men wilde bereiken als Nederlandse bisschoppen waarschijnlijk het tegenovergestelde is bereikt, namelijk veel meer polarisatie. Dat heeft de polarisatie die er al was, maar alleen maar versterkt, is mijn indruk. Dank jullie wel voor deze toelichting. Ik zie dat het ook al ja, bijna 8:30 is. Ik denk dat we moeten gaan afronden wat dit college betreft. Ik kijk even of er nog vragen zijn toegevoegd. Ja, ik zie hier nog wel een vraag staan, daar kunnen we ook wel mee eindigen. Betekent de dood van Simonus ook het einde van de orthodoxe stem in de Roomse kerk in Nederland? Nou, dat lijkt me niet. Mijn beeld is inmiddels bevroren. Ik weet niet precies waarom dat is, maar ik geloof dat ik nog wel te horen ben. Ja. Nee, dat lijkt me niet. Ik denk dat, wat ik eerder zei, ik denk dat Simonus eerder juist ook zeg maar, een ruimte heeft gemaakt voor nieuwe vormen van de orthodoxie. En ik denk dat het de uitdaging van nu is, waar vroeger het meer ging over orthodox ten opzichte van progressief of vrijzinnig in een protestantse term, je nu binnen de orthodoxie veel meer kleur ziet dan vroeger. Want niemand zal betwisten dat Gerard de Korte net zo orthodox is als Simonus was. En dat eigenlijk ook een eigen invulling heeft van orthodoxie. En vroeger kon je nog zeggen tegen iemand anders van hij is niet orthodox. En dan viel die af. Nu is iedereen orthodox, maar op verschillende manieren. Hè? Paus Franciscus is ook orthodox. En dat binnen die orthodoxie wordt er gezocht van wat is nou de manier van kerk zijn die past bij deze tijd en die gehoord wordt. En wat is nou eigenlijk onze visie op de kerk? Zijn we nou orthodox met een pluriforme kerkbeeld, een inclusieve kerkbeeld? Of zijn we orthodox met een exclusief kerkbeeld? En vinden we dat de kerk er toch vooral is voor de mensen die net zo orthodox zijn als wij? En daar zit de spannende strijd van nu. Niet meer tussen links en rechts, om het zo maar te zeggen, maar op de, binnen de orthodoxie zelf. En dat is spannender dan in de tijd van Simonus, toen het veel zeg maar, eenduidiger was tussen linkse en rechtse, tussen orthodoxe en progressieve katholieken. Ja, mee eens. Het Nederlandse episcopaat staat heel duidelijk ook internationaal op de kaart als een orthodox, bijna conservatief episcopaat. Dus als je dat vergelijkt met andere landen in Europa, zijn de bisschoppen van Nederland, de Rooms-Katholieke bisschoppen van Nederland, heel uitdrukkelijk staan op de aan de conservatieve, klassieke kant van de lijn. En er wordt in Nederland, kijk eens naar alle bisschoppen, er wordt nauwelijks gepleit door bisschoppen voor veranderingen als het gaat over heikele thema's, waar men bijvoorbeeld nu in Duitsland heel erg over praat. Dus in Duitsland lanceren de bisschoppen een proces om te praten
onderling als bisschoppen, maar ook met leken en met priesters en met diakens, in een heel proces over seksuele moraal, over priestercelibaat, over macht in de kerk en over vrouwen in de kerk. Nou, die thema's staan in de Nederlandse kerk helemaal niet op de agenda. Gisteren kreeg ik een mailtje vanuit Zwitserland, twee mailtjes vanuit Zwitserland, en dat waren mensen, collega's in Zwitserland, vrouwen die toch in de kerk. Weet jij in Nederland mensen? En ik moest heel erg nadenken. Dat zijn thema's die in de rooms-katholieke kerk in Nederland eigenlijk helemaal weggezakt zijn. Dat zijn voor een deel vrouwen en mannen geweest die met de voeten gestemd hebben, zoals we in Amerika zeggen. Dus die gewoon de kerk verlaten hebben, gedesillusioneerd. Maar dat zijn ook thema's die in de rooms-katholieke kerk gewoon in Nederland niet meer spelen. In tegenstelling tot andere kerken in bijvoorbeeld Duitsland, in Zwitserland, in Frankrijk en in België. Dus, en daar mag je toch ook wel een beetje bang zijn met samen met kardinaal Simonis, of hier niet de stilte van het kerkhof heerst. Hè? Dus als alle discussies zo weggevlakt zijn, wordt het dan niet gevaarlijk. En doe helemaal geen enkele uitspraak over of dat nou wel niet of niet slim is om vrouwen meer of minder macht te geven. Ik vind wel dat als er over dit soort dingen niet meer gepraat wordt, dan moet je misschien wel afvragen of het met de kerk niet langzaam de verkeerde kant op gaat. Dankjewel, Opie, voor deze toelichting. Het is wel een beetje een negatief eind zo. Of het met de kerk de verkeerde kant op gaat. Ik zag nog één mooie opmerking. Ook naar aanleiding van de somberheid van Simonis heeft iemand in de chat de opmerking gemaakt. Was het ook niet zijn verdriet, de kerk te zien krimpen, omdat zijn missie was op dat zij u kennen? Simonis verlangde door alles heen dat mensen de Bijbel en Jezus zouden leren kennen. Dat is wat ik, al dus de chat die getypt heeft, dacht te proeven bij hem. Nou, ik vond dat ook wel een heel mooi slot, denk ik, van dit college. Van was zijn missie ook, dat ze u kennen, dat ze God leren kennen. En dat vind ik wel mooi om daar ook mee af te sluiten. Hendro en Jan-Willem, heel erg bedankt voor jullie bijdrage. Fijn dat het allemaal zo korte termijn konden regelen. Jullie tijd en je kennis beschikbaar wilden stellen voor ons allemaal. Dat hebben we ook heel erg gewaardeerd. Van deze college wordt ook een opname gemaakt. En die kunt u terugvinden. We proberen hem daar morgen al op te hebben staan op onze site nd.nl/colleges. Dus daar kunt u nog eens rustig alles terugkijken wat u vanavond gehoord heeft. Wilt u graag meer nieuws volgen, zeg maar, uit de katholieke hoek? Dan kunt u heel goed naar onze site gaan, nd.nl/katholiekinsight. Want daar kunt u zich namelijk ook aanmelden voor de nieuwsbrief van Hendro. Twee keer in de week geeft Hendro een nieuwsbrief uit met al het katholieke nieuws, vaak nog een beetje meer. Dus wilt u daarvan op de hoogte zijn, meld u gerust aan, het is gewoon heel vrijblijvend. Als u nog iets wilt delen met ons over dit college, of misschien andere opmerkingen of tips voor nieuwe onderwerpen, mailt u dan gerust naar colleges@nd.nl. Wij zien heel graag uw reactie tegemoet. Ik heb nog geen hele duidelijke informatie over een volgend online college, maar daar gaan we nu weer mee verder. Houdt u de krant in de gaten en u krijgt ook van mij weer een mailtje als er wat meer bekend is. En dan hoop ik u ook graag daar weer te zien bij een volgend college. Nogmaals, allemaal hartelijk bedankt voor uw bijdrage. En wie weet, tot de volgende keer.